Thompson. Waar is je stem? Ja, die heb ik volgens mij gezien het paviljoen in Venroy laten liggen afgelopen vrijdag. Ja, die is volgens mij helemaal kwijt na al die feesten en na het liedje zelfs op het podium zingen. Gebeurt dat vaker? Nee, volgens mij niet. En die privé in Venroy, Prusma! Voor eigen publiek wonnen broer en zus Stef en Tamara Konings vrijdag het LVK. Na 6 finale plaatsen was het eindelijk raak. Wow, Tamara! Onder meer door de stemmen van het kleine legioen van de Sint-Willibrordschool. We hebben een groepsapp en daar gingen heel veel berichtjes rond en wanneer we konden stemmen en zo. Gestemd? Ja, op mevrouw Konings natuurlijk. Op mevrouw Konings? Ja, ik denk wel dat het iets nees is. Betekent niet dat hè, de Alde Schoenkel nog 100% blieven, want daar had ik zelf ook ontzettend van. Maar we hebben wel geprobeerd wat dichter bij zijn eigen te blijven qua muziek en ook iets mee te geven aan de inderdaad de nieuwe generatie, zodat het ook voor hun dichtbij blijft. En die reactie die kregen we af en toe wel terug. Ja. Wat we doen, pak even je jas uit je kluisje, want het is koud buiten. Veel succesvolle Limburgse carnavalsliedjes krijgen een eigen Brabantse versie, zoals deze nummers bijvoorbeeld. Hang de vlag uit, hang de vlag uit. Hoe gaat deze titel dadelijk in het Brabants heten? Ja, dat weten die hier beter dan dat ik dat weet, denk ik. Ooi een blieve halen, wat is dat in het Brabants? Er zitten zoveel Brabanders in de klas. Adem blijven halen. Noah? Adem blijven halen. Adem blijven halen. Dus die krijgen we binnenkort. Ja, misschien wel. En even adem blijven halen kon voor Tamara vandaag. Ze had lessen buiten de deur met de kinderen. Want carnaval staat weliswaar voor de deur. Ook zonder stem houdt Tamara zich vast aan het motto van haar kampioensnummer. De rest kunt allemaal wel goed. De rest kunt allemaal wel goed.